Met de Japanners opschieten? Ja, tot op zekere hoogte uiterlijk moet je dat doen. Ja, het kon niet anders, want het is met een bezettingsleger waren nogal strenge maatregelen. Maar wat betreft de strijd natuurlijk niet. Daarom heb ik nooit bij hun gewerkt. Maar ik was in de jeugdbeweging, het kon niet anders, want het is onze toekomst hoop. En we moesten hen ook militaire training geven. Ik was ook militair getraind door hen, 3 maanden. Oh ja? Ik kreeg ook, was kaal geschoren. De meeste collega's zijn ook generaals geworden van toen. Ja. En er was één voordeel, wel dat ze zeggen dat ik een gewezen Hollands officier was. Ik was het nog niet, ik was vaandrig. Dat er een zeker respect voor was. Want ik was, kan ik zeggen, de enigste in mijn klas die nooit een klap heeft gekregen. Hebben de anderen wel. Maar het was een harde opleiding. Toen generaal Tojo als prime minister kwam, moesten we als erewacht voor hem doen bij de airport. Onze training was in Polonia en we moeten in looppas tot het paleis gaan. Ja, dat is echt Japanse training en zingende. Dat was heel wat. Welk lied moest u zingen dan? Dat was Japans lied, ja, een Japans militair lied. Dat heet Banda no Aira, ik herinner me nog. Ja. Kwam er nog wat van terecht onder het lopen? Ja, dat is natuurlijk met de Japaner erbij, al rennende. Ja, dat was inderdaad een harde training. Ja. Een andere keer was het moeilijker. Ze kwamen inspecteren om de aeronauw in Bandung, dat was een gepensioneerd generaal, de resident zelf. Dus ik had de erewacht gezegd, Indonesische commando's worden, ja, dus niet op zijn Japans Chotskets, dat is geef 8, maar bij ons het bersiap, ja. Dus al die commando's waren Indonesisch. Die generaal was boos, hij liep niet voor de erewacht, maar hij liep achter de erewacht. En toen de oefeningen begonnen, alles in het Indonesisch, dus ze konden niet volgen. Nou was hij nou toch nog bozer, maar hij hield zich goed. Maar daarna werd ik door de burgemeester geroepen. Hij pakte me bij de kraag hier en zei, je bent jong, ik kan je hart voelen. Voor mij is het zwaar. Nou, van dat moment hield ik ook op in de jeugdleider te zitten, dus tegelijk ik stopte ermee. Oh ja? Ja. Maar later kwam een andere organisatie, de Plopor, daar ben ik bataljonscommandant van geworden. Wat is Plopor? Dat was in de tijd toen de vrijheid al beloofd werd door de Japanners officieel. 44. Ja, en toen Bung Karno mocht al voorbereidingen treffen, dus we hadden de Plopor toen. En Bung Karno was toen de topleider van dit alles. Ik was commandant in Bandung, dus dat was al vrijer. En was het ook een militaire organisatie? Precies, was vroeger alleen de naam, is natuurlijk anders. Ja. Plopor betekent voorgarde, ja, voorhoede. Ja. Oh ja. Ja. Maar we waren toen al vrijer, ja. Dus dat was al helemaal Indonesisch, zonder Japanners. In die tijd opereerden er ook ontzettend veel strijdgroepen, hè? Ja. Hoe dacht u daarover in die tijd? Dat was vooral in West-Java erg moeilijk, omdat bij het begin al eigenlijk de gezagsapparaten hier niet intact waren door dat vacuüm. We moesten weer orde herstellen en reorganiseren. Er zijn veel strijdgroepen ontstaan. En vaak individueel of soms politiek. En als ze niet akkoord gaan met het beleid van de regering, dan gaan ze ook hun eigen gang. Dus daarom was van mijn kant uit, het waren mijn eigen vrienden. Want ik was jeugdleider geweest, dus waren mijn eigen. Ik zeg, nee, er moet nou één regering, één commando. Ja, dat moet geleidelijk aankomen. Dat is het hele probleem. Het was een beetje wilde boel toen. Ja, ik heb op een gegeven moment in Bandung heb ik eerst 50% van hen door persoonlijke connecties aangetrokken om één regiment bij mij te worden. Zo zijn bij mij. En de rest wou nog niet. Nou, van de rest is 1/4 ongeveer of 1/3 die hardcore heb ik stilletjes ontwapend in een paar uren, 's nachts. En toen was natuurlijk, de rest kwam binnen. Ja? Ja. Ja.
Abu Hanifa vertelde dat hij ooit eens heeft geprobeerd om hem te arresteren omdat hij te veel macht had. Weet u dat nog of niet? Ik kan me niet zo goed herinneren, maar niet dat ik hem persoonlijk zou arresteren. Maar het is in die tijd van ordening, geloof ik. Ja, ja. Dat al die groepen die zich niet kunnen schikken aan de divisie. Ik zei, ze moeten maar of op de een of andere manier buiten werking gesteld worden. Dus niet bepaald arresteren, denk ik. Want hij is ook nooit gearresteerd, geloof ik. Nee, hij vertelde dat er toen officieren van u kwamen. Toen had hij ze laten omsingelen. Toen had hij gezegd, laat Nasrudin zelf maar komen in het vervolg. Dan zullen we eens kijken wat hij doet. Ja, natuurlijk zou ik het niet doen. Ik kan hem persoonlijk goed. Maar ja, ik geef wel overal die bevelen om geleidelijk aan. Natuurlijk is door persuasion niet direct hard. Maar er mag maar één command zijn, ja, en niet verschillende commands. Dacht u tijdens die eerste militaire actie dat u de Nederlanders kon tegenhouden, eventueel verslaan? Nee, dat is zeker, dat wisten we van tevoren, dat we niet konden doen. Waarom? Ik ben ook wel militair om na te gaan. Er zaten 2 divisies hierin. Generaal Busbret met de 7 december divisie in Jakarta en generaal De Waal met de B-Knil divisie in Bandung. Mijn divisie is per divisie soms alleen maar 20 geweren. Ja. Dat is niet om te vechten, dat is duidelijk. Maar het probleem is niet daar, al begrijp je dat. De soldaten en het publiek kan dat nog niet begrijpen. Ze denken dat wij wel kunnen tegenhouden, dat is het probleem. En daarom we waren niet goed voorbereid voor de guerrilla. Dus laat ik zeggen, ik heb ook niet veel geleerd op de Hollandse Academie over guerrilla natuurlijk. Wel over regulair vechten, maar niet over dit. Dus het was inderdaad een grote schok geweest. Dat die Hollandse troepen verrassend zijn gaan optreden. Verrassing qua tijd en plaats. En manier, hè? Een grote, een alzijdige verrassing. Dus we waren werkelijk wanordelijk voor een paar weken. Huilende commandanten hebben mij ook omhelst. Ik herinner me nog die dagen. Maar ik kon ook zelf doen, want de Hollandse jagers die zorgen ervoor dat alle wegen in West-Java door gemitrailleerd werden vanuit de lucht. Eerlijk gezegd, ik wist ook niet wat ik moest doen. Daar zat ik geloof het was de 3e week. Garut en Tasikmalaya, dat zijn de 2 laatste steden die ze niet veroverd hadden, want dat is ook ons bolwerk. En wat deden ze toen? Garut werd niet van voren aangevallen via Bandung Oost. Ze gaan via Pangalengan naar het zuiden. En toen ons bataljonscommandant nog aan het ontbijten was in Cikajang, zag hij mooie trucks voorbij gaan. Dat zijn toch niet onze trucks? We hebben lelijke trucks. Dat zijn Nederlandse trucks. Zo kwamen ze dus Garut van achter binnen. En ik sliep in Hotel Ngamplang, achter Hotel Ngamplang, vlak daarachter boven Garut. Ik zei tegen de commandant, tegen mijn adjudant 's morgens, ga even naar de kantoor van de bewapening bel Garut op. Hoe staat het daar in Garut? Het telefoonkantoortje was al leeg. Zeggen, de Blanda's zijn al in Garut. En ik was nog aan de rand. Dus dat was je kan zeggen, toen waren die jagers die dag 12 uren in de lucht. Ik kon me niet bewegen. Dus geleidelijk kon ik toch wel in de richting van Tasikmalaya. Te voet? Nee, maar nog met de auto, maar even stoppen, dan weer even stoppen. Dan, de jagers zijn niet elk ogenblik, ja, zeggen na een half uur weer niks in de lucht, moet er anders zijn. Ik kon even verder rijden, weer stoppen, totdat de jagers kwamen. Was u wel eens bang? Ja, zeker, je zag ze schieten dan. Deze Mustangs, ja, zijn geweest en Te mij ze vragen wanneer goed zijn met mij goed. Ja, voorlopig goed. En wat wilden ze van u?